Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met een bericht over getuigen die een man afleveren bij de politie. Dat gebeurde gisterochtend in Otrobanda ter hoogte van de Emmabrug. Getuigen zagen dat een 47-jarige man een vrouw aanrandde. Hij probeerde daarna weg te gaan, maar de getuigen grepen hem vast. De politie werd gebeld en ze konden de man overhandigen. Wat zich precies heeft afgespeeld is nog onduidelijk, maar het was voldoende redenen voor de mensen die daar in de buurt waren om de man niet te laten ontsnappen. Hij zit voorlopig vast en de zaak is nog in onderzoek. Nog steeds schimmel in de kantoren van WTC. Het is een verhaal om moe van te worden, maar de Extra schrijft er weer over. Schimmel in de kantoren van het WTC en dermate erg dat het een gevaar voor de gezondheid van de medewerkers kan veroorzaken. Tenminste, dat is het verhaal dat ook door de vakbond APVO wordt bevestigd. Die heeft nog geen officiële klacht van medewerkers gekregen, maar medewerkers hebben wel tegen de krant gezegd dat er nog steeds sprake is van schimmel. In de afgelopen periode is er vaker geprobeerd dat tegen te gaan. Het is ook eerder gestaakt door mensen van de Belastingdienst. Daar was de minister van Financiën het niet mee eens. Die mensen moesten weer aan het werk. Maar nog steeds is er sprake van schimmel, zo wordt gezegd. En de vakbond hoopt dat er snel nader onderzoek komt. Ze zeggen tegelijkertijd dat er sprake is van een angstcultuur en niet iedereen zomaar durft te klagen over de werksituatie. Motie over reizen aangenomen. Van de partijen die gisteren aanwezig waren in het parlement hebben 15 parlementariërs voorgestemd. Eentje heeft tegengestemd en daarmee gaat het erom dat alle fracties mee hebben gestemd met de motie. Die was ingediend door Michelangelo Lo Martinez van de partij KEM. Hij wil dat parlementariërs voortaan verantwoording afleggen over het reisgeld, de reiscompensaties. Parlementariërs, als ze naar het buitenland gaan, krijgen geld, maar dat moeten ze wel voor de reis besteden en niet om zelf spullen te kopen. Dat voortaan wat beter geadministreerd moet worden, dat is de kern van de motie. En het gaat om u een idee te geven over 600.000 gulden aan reisgeld dat in 2025 is gereserveerd. Een deel gaat gewoon naar vliegtuigen, hotels en dergelijke. Maar het gaat ook om de compensaties voor het geld dat de parlementariërs meekrijgen om daadwerkelijk ergens naartoe te gaan. De rechtbank bepaalt dat de kartonoverlast moet stoppen. Het gaat over een opslag voor karton in Sanssouci. En dat loopt de spuigaten uit. Er is al vaker aandacht over geweest. Er ligt heel veel karton. Dat zorgt weer voor ongedierte, voor verminderde woonomstandigheden voor de buurt. En nu heeft de rechter bepaald dat er een eind moet komen aan de verwerking van karton. De minister van Gezondheid had eerder bij beschikking de activiteiten al verboden. En het speelt al sinds een brand in 2021. Maar nu heeft de rechter ook geoordeeld dat de bewoner in strijd handelt met de hinderverordening door zonder vergunning te opereren. De bewoner, dus de man die al het karton inzamelt om dat te kunnen verwerken, heeft getracht de beschikking aan te vechten, maar de rechter heeft dit verzoek afgewezen. Auto na ongeluk achtergelaten. Het is een opmerkelijk gezicht bij Kaya Nathan, waarbij een auto in de rooi ligt. Waarschijnlijk heeft de chauffeur niet gezien dat de weg wijzigt of de macht over het stuur verloren. Maar de auto is met een grote knal in de rooi terechtgekomen. Ruiten kapot, de airbags zijn uitgesprongen en daarna is de chauffeur weggegaan. En nu ligt er dus al 2 weken een kapotte auto in de rooi en niemand die er naar omkijkt. De fotograaf van de Extra heeft de volgende beelden gemaakt en ook met het verzoek dat er iets aan gedaan wordt aan deze auto in de rooi. Boete Paul Kroes iets verlaagd. Op Aruba is de ex-minister van Sociale Zaken, Jeugd en Arbeid Paul Kroes, die sinds februari vorig jaar vastzit. Die is opnieuw naar de rechter gegaan. Hij zit daadwerkelijk vast. Hij is veroordeeld tot 3 jaar cel wegens sjoemelen met werkvergunningen in zijn periode als minister tussen 2013 en 2017. Hij was in eerste instantie tot 4 jaar veroordeeld, maar in hoger beroep werd dat veranderd in 3 jaar. Niettemin moet hij ook nog veel geld terugbetalen. Het gaat namelijk om een bedrag van 183.000 gulden, wat van hem moet worden afgenomen. Daarvoor is hij ook naar de rechter gestapt en die heeft gisteren het bedrag
iets verlaagd. Dus hij moet nu nog 163.000 gulden betalen. Omdat hij zichzelf heeft verrijkt met het verkopen van werkvergunningen. De beelden van Paul Cruz en de gang naar de rechter zijn afkomstig van 24 Ora op Aruba. Programma Hake bekendgemaakt. Er komt weer een mooi festival op Curaçao. Op 28 en 29 juni vindt het Hake Curaçao Summer Festival plaats. En gisteren werden de optredende artiesten bekendgemaakt. Op vrijdag 28 juli zullen onder meer Olga Tañón, Tributo al Merengue met featuring Fernando Villalona, Wilfrida Vargas en Axel en Orquesta zullen optreden. En een dag later, op 29 juni, is het onder meer te beurt aan Nasty Play en Servando y Florentino. Het wordt weer een mooi festival waarvoor de mensen al kaartjes kunnen kopen vanaf aanstaande dinsdag. En dan gaan we nu even over naar de volgende break en zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën. Een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. En dan gaan we naar Bonaire, want er is veel onvrede over de wijze waarop gehandeld wordt met de Air Ambulance. De vluchten van patiënten van Bonaire naar Curaçao, Aruba of Colombia. Zoals bekend heeft de rechter eerder bepaald dat de huidige Colombiaanse SARPA geen patiënten mag vervoeren van Bonaire naar Curaçao. En dat betekent dat er vaak lang wordt gewacht om patiënten toch naar Colombia te vervoeren, waar SARPA wel op mag vliegen. En dat is volgens veel eilandraadsleden en andere bestuurders een ongewenste situatie. Eerder deze week ging het om een Haitiaanse vrouw die niet naar Colombia kon worden gebracht omdat ze geen visum heeft en dat er te lang gewacht zou zijn om haar daadwerkelijk naar een ziekenhuis te vervoeren. Dat gebeurde uiteindelijk naar Aruba. Maar volgens parlementariërs is de kop die de Extra gisteren op de Bonaire pagina's had, Maria Dal speelt met mensenleven, helemaal waar. De uitdrukking werd later op de dag door diverse eilandraadsleden herhaald in een vergadering, de vaste raadscommissie Samenleving en Zorg. Op het eiland is er nog steeds de vraag waarom wordt er niet ingegrepen in de situatie dat Maria Dal een afspraak heeft met een luchtvaartmaatschappij om patiënten te vervoeren die niet naar Curaçao en Aruba zomaar kunnen worden gebracht, omdat ze er niet op mogen vliegen. Volgens verschillende eilandraadsleden moet er worden ingegrepen door bijvoorbeeld de Inspectie voor de Gezondheidszorg. Tot die tijd wordt er dus gespeeld met mensenlevens, aldus eilandraadsleden. Muurschildering van Margaret Abraham. Er is een hele mooie muurschildering gepresenteerd bij de luchthaven. Dat gebeurde tijdens de 54ste herdenking van het tragische overlijden van Margaret Abraham. Dat gebeurde bij de Curaçao Airport Partners. En deze heldin, de vrouw naar wie de luchthaven is vernoemd, was slechts 24 jaar oud toen zij haar leven verloor tijdens een noodlanding bij Saint-Croix in 1970.
Ze wordt herinnerd voor haar moed waarbij ze de veiligheid van haar passagiers voorop stelde. De muurschildering is gecreëerd door de lokale kunstenaar Bagheera en toont een foto van Abraham en is dus nu prominent aanwezig bij de aankomsthal van het vliegveld. Een QR-code op de muurschildering leidt naar een speciale webpagina die het opmerkelijke verhaal van Margaret Abraham vertelt. En het is mooi om te zien dat er nog steeds aandacht is voor deze Curaçaose heldin. Als u op de luchthaven bent, kijk er even naar en check de website via de QR-code. Dan gaan we naar internationaal nieuws, naar Venezuela, want daar vonden op 1 mei 2 manifestaties plaats. Een van de manifestaties was president Nicolás Maduro aanwezig en hij maakte bekend dat het minimuminkomen wordt verhoogd naar $130 per maand. Volgens sommige mensen moet dat hoger zijn, omdat de situatie in Venezuela erg lastig is voor veel mensen en zou er een minimumloon van minstens $200 moeten komen. Venezuela wordt de laatste jaren getroffen door chronische inflatie en Maduro voorspelde een stijging van 60% voor de prijzen van dit jaar. Daarom moet volgens hem het minimumloon worden verhoogd. Zoals gezegd waren er 2 verschillende manifestaties en die gingen niet op dezelfde lijn met elkaar verder. Volgens Maduro moet hij strijden tegen mensen die tegen de voortzetting van zijn beleid zijn. En zoals bekend zijn er op 28 juli presidentsverkiezingen in ons buurland. Dan gaan we naar Brazilië, want daar zijn minstens 29 doden gevallen en er zijn ook 60 mensen vermist door de overstromingen die het zuiden van het land teisteren. Maar er wordt gevreesd dat er veel meer mensen zijn overleden en ook veel meer mensen gewond zijn geraakt. Het gaat om aanhoudende regenval die al een week aanhoudt in het zuiden van Brazilië. De beelden van de regio zien er ernstig uit. Enorme oppervlakte, volledig onder water, rivieren die bruggen en wegen wegspoelen. Er zijn reddingsoperaties van mensen die zitten op daken en er zijn ook mensen die worden meegesleurd door het water. De overstromingen concentreren zich in het centrum van de staat waar 154 plaatsen zijn getroffen. Alles staat onder water, zegt een man tegen AFP. De gouverneur benadrukte dat dit de ergste klimatologische ramp is in de geschiedenis van de staat. In de vroege uren van donderdag verklaarde hij de staat van openbare ramp in Rio Grande do Sul. President Da Silva reisde gisteren af naar de regio en hij beloofde dat er geen gebrek zal zijn aan menselijke noch materiële middelen om het lijden dat dit extreme natuurevenement veroorzaakt te minimaliseren. Aldus de president. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. Ik ben er maandag weer en ik hoop u ook het allerbeste. Tot ziens. Dag.